Ja mannen, een gelegenheidsduo met misschien wel de hit van het jaar. Ja, dat hopen we. Het is onvoorstelbaar wat er allemaal gebeurt. En dat eigenlijk te bedenken dat het een grapje was tijdens onze muziekreis. Ja, weet je, heel bijzonder en we zijn er super blij mee. Kunnen jullie nog over straat? Nou, weet je, als het zo gek is dat we dat niet meer kunnen, dan denk ik dat we niet goed bezig zijn. Maar wij vinden het allebei hartstikke leuk om ook te zien dat de mensen het leuk vinden. En daar maken we tijd voor en dat vinden we alleen maar leuk wanneer mensen dat ook aangeven. Nou, het nummer is niet alleen een feestnummer wat het goed doet hier op het plein, maar ook veel gedownload wordt. Ja, bijzonder. Ik bedoel, ja, de single is net een kleine 2 weken uit. En de afgelopen week stond hij 3 dagen achter elkaar op de nummer 1 van de downloads. En ja, dat laat toch wel weer zien dat de mensen het toch leuk vinden. En ja, weet je, het is voor ons allebei weer een hele nieuwe ervaring dat een liedje zoveel gedownload wordt. En kijk, er is natuurlijk de laatste paar jaar ongelooflijk veel veranderd wat betreft cd-verkopen en het download gebeuren. En ja, je moet een beetje met de tijd mee. Dus we hadden ook eigenlijk al een beetje overlegd van ja, wat gaan we nou doen? Een fysieke single of een digitale single. We hebben eigenlijk gekozen voor beide, omdat wij ook verwachten dat die straks heel veel in de voetbalkantines gedraaid zal gaan worden. En ja, de downloads gaan als een speer. En ja, trots. Ja, kan niet anders zeggen. Want hoe vaak zijn jullie inmiddels samen op pad? Nou, we gaan regelmatig met z'n tweeën inmiddels op pad. De boekingen komen ook hartstikke leuk binnen. We zijn al bezig met carnaval volgend jaar, worden we al voor geboekt. Dus wat dat betreft gaat het goed. En we proberen natuurlijk zoveel mogelijk de komende tijd ook met z'n tweeën heel veel promotie te doen. Dus we gaan overal ook naartoe. En als het dan in de buurt is en Stef staat er alleen, nou, dan ga ik Stef opzoeken. En als ik een keer alleen sta, dan komt Stef een keer bij mij weer. En weet je, we proberen zoveel mogelijk samen op dit moment op pad te gaan.